Een kleine 40 klassieke auto's vertrokken zaterdag voor de 20e Asteria knapzakkentoertocht. De rondrit van zo'n 135 kilometer is de start van 2 dagen Venray Oldtimer City. We hadden de Venray Oldtimer Toertocht. Die is in het verleden ooit begonnen bij Asteria. En vanwege ruimtegebrek is die naar de pleinen gegaan. Alleen toen kwam er een toevoeging om een weekend te starten. En toen zijn we weer teruggekomen bij Asteria om daar een bijzondere tocht met een weekend te maken. En daar is de Asteria Knapzakkentour in ontstaan. Het bijzondere van onze organisatie is dat we een weekend hebben. Er zijn heel veel dagarrangementen door het land. Maar wij als Venray Oldtimer City hebben echt een volledig weekend. En dat is uniek in Nederland. Ieder jaar hebben we een bijzondere opdracht. Dit jaar hebben we een kikkerspel bij de start. Dus de bestuurder mag uitstappen. En die mag 2 keer op het kikkerspel slaan. Kijken wat ze voor punten krijgen. En dan gaan ze de route rijden. En die punten tellen ergens dan ook voor mee? Ja, we hebben geen echt wedstrijdelement, maar er zit wel een vragenlijst bij. Nou, de start is dat kikkerspel met die punten. En er zitten een aantal bijzondere vragen in die niet direct op het internet te googlen zijn. En aan het eind van de dag mogen de mensen die vragenlijst inleveren. En dan krijgen ze een prijs, eerste, tweede en derde prijs. Aan het eind van de dag hebben we een borrel. Dan kunnen de mensen gezellig even babbelen. God, van hoe was de dag, hoe is alles leuk verlopen. En na die borrel om 7 uur gaan we in het restaurant hier in Asteria met z'n allen gezellig dineren. Geheel verzorgde dag. Het is een geheel verzorgde dag en het is een heel verzorgd weekend zelfs. Venraynaren Frank Nelissen en Ilona Grothausen namen met een Jaguar deel aan de toertocht. We hebben een paar keer meegereden, het is een ontzettend leuk weekend. Vandaag deze tour, morgen een andere tour. Maar vandaag is meer echt een gezellige toerrit. En morgen is meer een karavaan rijden met een heleboel oude auto's. Wij gaan niet voor hard rijden. Ik vind wij moeten ons aanpassen aan het verkeer en het verkeer niet aan ons. Dus er is wel eens ooit een meningsverschil over. Maar ik vind de oude auto's zijn minder goed en veilig dan nieuwe. Dus je moet daar, vind ik, wel rekening mee houden. Wij zijn echt tourmensen, geen snelheidsduivels. Hebben jullie ook meerdere mensen die hier in deze wereld, waar je samen mee gaat dan, waar je bij optrekt? Ja, er zijn verschillende clubs. Met deze gaan we met een Jaguar Club volgend jaar. Met een groep van alleen maar Jaguars. En we hebben nog een tourclub van gelijke leeftijd. Dus zijn wat ouderen. We gaan dan niet voor de sport, maar echt voor de tour. En wat hebben we nog meer? Hè? Verschillende clubjes waar we bij zitten, waar we regelmatig door Europa mee toeren. Buitenland rijden we meestal tussen de 4 en de 6 dagen. Dan rijden we echt een hele tocht. Dan rij je zo 1500 kilometer een paar dagen. Dan rijden we 300 kilometer per dag. En dat kan in Duitsland zijn, in Italië, Frankrijk, Engeland, dus in Europa. En jullie doen dit samen. Wat is de verdeling in de auto? Nou, ik ben de navigator. Hè. Er moet iemand de weg wijzen. Dus, maar het gaat heel goed. Vaak is dat een test, maar bij ons gaat het prima. Frank rijdt en die volgt keurig mijn instructies op.